Het is een ideale temperatuur, Sintje, geen wien. Ja, daar droom je van als hutrenner. Een soort drukte in het sportpark van Damwoude deze sneeuwen. Want de Damwoude-ren, waarbij het deelnemers kiezen kunnen voor een afstand van 4, 10 of 16 kilometer, is na een aantal jaren weer om. De Damwoude-ren is altijd mij goed heugd voor het laatst in 2018. En wij vonden het spietig dat die loop verdwenen is. Zeker, ik wijn jezelf in de vlom, dus het is een thuiswedstrijd voor mij. Dus maar nog 2 maanden hebben we de koppen bij elkaar stutsen en we hebben het weer oppakt. En dat had een goede set geweest. Er binnen namelijk aardig wat ommeldingen. Wij hien tocht van als we het weer opstarten, als er eerst eens 100, 150 deelnemers binnen, daar ben je wel hartstikke blij. Maar er binnen nu omtrent 250, dus geweldig. De tijden van de deelnemers worden bijhouden met behulp van shoetags. Die shoetag, dat is eigenlijk een soort chip. Bij de start en bij de finish lezen motten. En dat ze daar herinneren wordt eerst de starttijd en later de finishtijd registreerd. De deelnemers zijn positief voor de ren. Ja, toen kwam ze krijgt door de finish en ja, die zei een blikje pieren. Ja, dat klopt ja. Ja, dat is de eerste keer dat ik in mijn vriend mij doe. Toch vind het belangrijk om wel een beetje zoom te wijzen. Ik net begon met mijn hutrennen. Dus ja, het is nu daging en het is lukt. Dus helemaal beleerd. Ja, en welke afstand had je die? 5 kilometer. En hoe gang dat? Ja, wel goed op zich. Ja, ik heb wel een beetje zwier, maar ik ben blij dat het lukt is. Er zit ook een wedstrijdelement onderin. Zo waard het 10 kilometer biggeliks terug Visser uit Gietjerk. Een groepje met 6 en 4 kilometer in is. Op een gegeven moment ging die van de 4 voor zo. Nou, dan weet je dat het. Ik wist van niet dat hij 6 zou doen. En ja, les stik lekker rustig rond. Of rustig gewoon, weet je, maar ja, mooi stabiel. Ja. Een soort voor trainen maat of valt dat? Ja, van alles. Fietsen, rennen. Ja, dit lukt net zo, maar had je dit over dan heb je per dag piepje had je net trainen.